Wat schipst op die eten spannen? Eten dat van vier of van dichtbij komt? Dat is de vraag die Wilbert van der Kamp het stelt aan de meesken. Hij riep mij een busje door de provincie en deelt de hele dag siepels uit. Mijn doel. Nou, vooral om mensen een beetje bewust ervan te maken van wat eet je nou eigenlijk? Zijn dat alleen maar uien of is dat ook iets anders? Maar vooral waar komt je voedsel vandaan? Komt het uit Nederland? Komt het uit het buitenland? Hoe vers is het? Welke reis heeft het afgelegd? En wie heeft het vooral gemaakt? Daar gaat het ook een hoop over natuurlijk de laatste tijd. Bewust de kaarmaatje waar lokaal eten wordt nou nog net al die duidelijk maken voor de consument. Ja, dat is ook ingewikkeld. Als je in de supermarkt naar het schap loopt, ja, dan moet je toch even turen van waar komt het nou vandaan. Als je geluk hebt staat het nog op een bordje. Maar je hebt eigenlijk geen idee wie het verbouwt en waar het vandaan komt. En ik denk dat het jammer is, want daardoor voelt de boer zich niet gewaardeerd. Daardoor maakt uiteindelijk de burger gewoon kans op minder lekker eten. En dat is natuurlijk ook zonde.